Dit is Bilal. Hij verhuisde in 2014 van Marokko naar Brussel. 6 maanden later sprak hij Nederlands. Fahed wil zo snel mogelijk zijn diploma en een nieuw leven starten in het buitenland. Nora wil zo lang mogelijk thuis blijven wonen, toch tot de dag dat ze zal trouwen. En ik ben Reyan. Bilal, Nora, Fahed en ik zijn klasgenoten in het 6e jaar toerisme van het Imelda Instituut. We stonden klaar om de wereld te veroveren, maar toen was er corona. Dit is ons verhaal van de afgelopen weken en maanden. Dit is het laatste jaar. Ik ben hier sinds 6 jaar. Misschien als ik in Marokko ben gebleven, ga ik niet dezelfde persoon zijn die ik nu ben. Voor mij was het zo, wat ga ik nu in een ander land doen? Ga ik me goed kunnen integreren daar en zo? En toen ik naar hier kwam was het een beetje moeilijk. Ik sprak geen Frans, geen Nederlands. Bilal toen was iemand die mij niemand spreekt. Ik hou geen vrienden, ik hou me niet goed integreren. Ik ging naar school, ik volg mijn lessen. Het is gedaan. Op mijn school waren er veel Vlamingen. Ik sprak niet goed Nederlands en er zijn mensen die over dat lachen. En hier heb ik dat niet gekend. Marokko is mijn geboorteland waar ik ben geboren. Maar voor mij is Brussel mijn stad, mijn ville. Heeft iedereen het gevoel van ik heb mijn plaats wel gevonden in Brussel? Mensen in België zien ons als Marokkaans, maar als we naar Marokko gaan, mensen zien ons als Belgen. Ja. Dus we zijn tussen de twee. Hier ben ik Marokkaans, maar wanneer ik in Marokko ga, ik voel me verschillen van die Marokkanen die daar wonen. Ik voel me meer Marokkaan. Dat is de bloed. Dat gaat nooit veranderen. Ik weet niet als ik me meer Marokkaan voel of meer Belg, maar waarschijnlijk meer Marokkaan. Je bent hier geboren, oké, je hebt de Belgische nationaliteit, maar je bent niet gezien als een Belg. Ik ben hier geboren, getogen en al. Maar toch heb je zo die ene kant van u. En zelfs op straat zie je hoe dat je wordt behandeld tegenover de andere mensen. Dat jij weet dat je geen Belg bent. Heb je het daar moeilijk mee of kun je zeggen van dat is ook een voordeel? Als je Marokkaan bent, heb je toch bang om alleen een dorpje te gaan in Vlaanderen. Als ik nu naar Meissen zal gaan, ga ik sowieso in controle van de politie krijgen. En ik ga mijn hand op de Koran zetten. En dat is echt waar. Mevrouw, ik ben daar, ze hebben echt zo in Pano, waar ze echt een groep WhatsApp hebben van alle mensen die daar wonen. Ik was daar ooit met Fahed, mevrouw. De politie is gekomen door die groep WhatsApp, want mensen zijn bang en ze dachten dat we dieven waren. Het was een tijd dat ik echt letterlijk 3 à 4 keer per dag werd gecontroleerd. Zonder enige reden. 1 keer oké, 2 keer oké, maar 3 keer per dag en dat elke dag bijna, dan word je helemaal zot daarvan. Ze zien een jonge gast in een wagen, ze zien hij komt van andere routes, hij heeft krullen of dat komt geen. Heel de auto wordt gecontroleerd alsof dat jij een narcotraficant bent, ik weet niet eens. Racisme wordt geleerd. Je bent niet geboren als een racist. Als je een witte baby naast een zwarte baby gaat zetten, de witte baby gaat niet zeggen, ik wil niet naast de zwarte baby. Dat moet niet bestaan, racisme. Ik weet niet waarom mensen racistisch zijn, dat ga ik nooit begrijpen. Racisme heeft zijn plaats niet op deze wereld. Respecteer gewoon iedereen hoe dat hij is. Bent jij Chinees, bent jij Arabisch, bent jij Joods, gewoon respecteer. Als iedereen hetzelfde zou zijn, het leven zou niet leuk zijn. Neem dat mee, want het kan zeker een voordeel zijn. Ah, hallo. Bonjour. Ça va met u? Soms kijk ik naar mijn evolutie en ik zeg me, naar een ander land komen, een andere taal leren. Ja. Ik vind dat echt enorm hoe dat je die klik in je hoofd hebt gemaakt. Ja, soms heb je gewoon die klik nodig om je leven te veranderen. Bijvoorbeeld wij, mensen die nog op zoek zijn naar onze
toekomst moeten we ook soms de oorzaak vinden. Bijvoorbeeld voor mij was het mijn jaar opnieuw doen. Ja. Dus even zo met je neus tegen de muur. En dan had je dat nodig om wakker te worden. om wakker te worden. Ja. Boost-project, dat is een project die mijn studies gaat boosten. Die gaan altijd achter mij zijn. Tot mijn eerste job. Ik had zo nog een tweede vader achter mij die mijn studies volgt. Ze waren altijd daar voor mij. Je hebt mij zien groeien, Stefanie. Hè? Ja. Dat is toch raar, hè? Arabische vaders die zijn niet altijd in dichte relatie met hun dochter of zoon. Maar voor mij, die was er. 2016, ik was op mijn vorige school. Ja. Ik had papier aangekregen, ik wist niet over wat moest ik die invullen. En nu, 5 jaar na of 4 jaar. 4 jaar later staat je al zo ver. Ja. Voor mij was het onmogelijk, want ik kom van een ander land. Dus ik spreek niet goed Nederlands in 2016. Opeens na zo 3 of 4 maanden kreeg ik zo een mail waar daar staat: jij bent geselecteerd. We verwachten jou op 14 april. Je mag in gesprek komen met jouw manager en zien ta. Als er boost niet is, ging ik echt zo verkeerde beslissingen nemen om langzaam mijn studies. Blijf je bij je grote droom? Sowieso, ik denk in mijn toekomst. Hè. Ja. En jij bent toch een denker ook, hè? Ja, echt waar. Ik zei altijd, wat wil ik worden? Wat ga ik dat lukken om die luchtverkeersleider te worden? Ja. Ziet je, Stefanie, ik zit in veel vragen in mijn hoofd waar ik geen antwoord Oké, maar we gaan daar wel antwoorden op vinden, hè? Hopelijk. Stilletjes aan. Als je nu nadenkt en pakt over 10 jaar, Bilal, waar zou je graag willen staan? Hopelijk 10 jaar. Als je gewoon blij bent met jouw werk en je gaat 's morgens blij en je bent actief, dat is toch goed? Ik hoop het mee met u, Bilal, hè, dat we binnen 10 jaar daar staan. En dat ik u in Brussel tegenkom. En ik zeg, Bilal! Stefanie, ik ben manager. En dan binnenkort studeert jij af, jong, in het middelbaar onderwijs. Je moet niet zo volhouden. Ja, nog even volhouden. Je bent er bijna, echt waar. De serieuze dingen gaan nu beginnen. Diploma halen en later ga ik misschien een goede job hebben. Mijn eigen auto, mijn eigen huis, mijn familie, mijn ouders naast me. Here I am, and I never, ever wanna be. Ik was echt meer gesloten met iedereen zo. In 2020 het is echt moeilijk om gelukkig te zijn. Er zijn momenten dat ik zeg, ja, ik ben nu niet gelukkig.